Jop. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. De boekenbus stopt het bij ons in de straten. En dat is mooi, want dan kunnen wij weer naar je boeken heljen. Alleen Romke wil een eindje mij rieden. Maar ja, dat mij net. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krulint heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. De boekenbus. Romke en Tomke zijn bij Cornelia. Zullen we boertje, Cornelia? Nee, dat ken ik maar voort. Wie was toen dan heen? Ik moet naar de boekenbus staan. Ik moet mijn bibliobus boeken ruilen. Bibliobus boeken? Wat een gekke naam. Wat voor boeken ben dat? Dat binnen boeken van de boekenbus. De bibliobus. Dat is een grote bus vol met boeken. Mij van mij naar de Bibliobus. de boekenbus, Cornelia. Ik wil wel eens in die bus zijn. Ja, goed, Jer. Zo, dit zijn mijn boeken. Nou nog een tas. Cornelia doet de boeken in de tas. Kleer. En dan gaan ze naar de boekenbus. De boekenbus staat al te wachten. Wat een mooie bus. Jer maar van ons. Eerst dit trapkop en dan trot door. Zo, nou ben we in de bus. Ah, wat een protte boeken. Maar is die al je mooi nemen? Ja, Ah, die passen nooit al hier in die tas. Maar ik net dat je het gelijk mij nemen, je. Nee, no, Cornelia. nee, ik maak 5 boeken uit, zie ik je. Wat voor boeken zal ik er eens kiezen? Romke, Tomke en Cornelia struinen bij de boeken om. Ah, dit is mooi, Cornelia. Een boek voor al je hoentjes. Het is er, Cornelia. Hier een boek hoe stip. Ja, die kan ik wel meenemen. En dit boek, daar staan al je verhaaltjes in. Nou nog 2 boeken. Die van een visje en deze oortrekkers. Zo, ik ben klaar. Maar ik in die bus nou rieden, Tomke. Ik wil ze graag in de bus rieden. Dat mag net. Als elke niet een uit de bus is, dan riet de bus weer voort. We maaien het mij. Ah, toe. Hier kijken. Nee, dat mag net. Zo, ik ben klaar. Master Sjen, Tomke, zulke mooie trekkers staan er in dit boek. Dit is Jen. Oh, die is grut. Mag ik het boek even bezien, Cornelia? Tomke en Cornelia stappen uit de bus en ze praten zo druk over het boek. Ze vergeten de hele Romke. En wat doet Romke? Romke gaat net uit de bus. Hij kroept in een hoekje achter de boeken. Net één kan hem zien. Ik wil in een boekenbus rieden. Tomke zei dat het net mij, maar ik dacht het lekker toch. Net hier zit me hier. De man van de boekenbus doet de deur dicht. Even later begint er wat te brom. De motor van de bus wordt staat. Hiep de piep, de bus riet. Yes! Lekker, ik zit in de bus. En Tomke en Cornelia net. Romke kroept uit het hoekje waai. Hij doet zijn trotte bus. Ik zit lekker in de boekenbus. Joepie, joepie, joepie. Maar dan giet de bus de bocht om. Romke houdt hem net beet. Hij valt om en rolt van de ene kant van de bus naar de oren. Romke giet gauw weer steen. Maar dan giet de bus de oren kant uit. En Romke valt weer om. Boem! Maar zijn kopje in de boeken gewoon. Auw, mijn kop. Oh,
Waar giet de bus de bocht om? Romke beziekt het hem beter houden. Hij pakt een peer boeken beet, maar de boeken vallen uit de kast. Poppen op Romke zijn buik. Romke blaft lulkt in de boeken. Er vallen nog meer boeken uit de kast. Romke wordt bang. Help! Het rijdt boeken en ze vallen al je poppen op mij. Au, ik wil eruit. Liet mij eruit. Ik wil naar Tomke daar. De boekenbus blijft stilstaan. De deur gaat open. Wat jerk je voor geblaf? Zit er een hoen in de bus? Ja, dat ben ik. Ik wil eruit. De boeken doen mij zeer. Romke? Maar hoe komt je in de bus? Ik wil ze graag in de bus rijden. En ik hier mij verstoppen. Maar doe meist net in de bus als hij rijdt. Dat is gevaarlijk. Ik wil in Tomke daar. Waar is hij nou? Ik weet niet hoe ik weer thuis komen, maat. Nou, stil maar net, goelen. Ik weet wel waar Tomke wennet. Ik zal daar er wel heen rijden. Maar ik wil net weer in die boekenbus. Ik ben bang. Nou, doe maar bij mij voorin zitten. Dat is een veilig plakje. Kom maar. Dan zet ik die op een bank. En Sa stopt het een skofke letter de boekenbus bij Tomke voor de deur. Wat is dat nou? En waar stapt eruit? Romke. Hoi. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. En de noos. En grettennoos of een liedsennoos. Jacht of brik of nog weer oos. Het hindert niet. Dalbaas en broeken, maar een noos kerst alles roeken. Piers en Mem zullen een cake bakken. Maar dan shot ze dat de aaien op binnen en ze vregen Pier en Marieke om even aaien te heljen. Maar of dat wel goed komt? Hé, Romke. Oh, auw. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een pampe heel gewoon. Wat je thuis op boeken door. Willen krekken leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Skarrelaaien. Piers en Mem zal cake bakken. Eigen bakte cake. Lekkerder is er net. Mol, molken, van alles had ze al klaarzet. Blunder. Nog ga ik geen aaien meer. Ja, dan moet al een paar aaien in, anders dan wordt het neer. Pier, Marieke, wil je hem even in het hinnenhok zetten of er nog een paar aaien lezen? Dan zal ik rivel een paar wezen, want hij had er van de morgen nog net west. Oké. Oh, mag ik dan aast de schaal uitslikje? Ja, best jong. Maar Marieke ik vanzelfs. De meesten. Als ze maai giet, dan maai in te ziekje. Ik hou een hekel aan Johanna. Je ziet mijn lesnekkel heeft nee. Die Wanne die stapt hier voor in de tuin om. Daar heb je hem geen last van. Kom mee, naar Kiepenburg. Kiepenburg? Ja, zo neemt dus hij het hinnenhok altijd. Achter in de tuin bij Pierendie stiet het hinnenhok. De hintjes karrelen boeten door om. Pier en Marieke gaan het hokje in en komen al gauw weer naar boeten, maar elk 2 aaien in de hoven. Zou je hem genoeg, hè? Of jouw aaien? Zat. Ik denk dat ze maar 2 nodig had. Hé, hast je het wat ze op het dwarpsfeest toch? Waar hast het nou weer hoor? Het stie in het dwarpskranten. Sneurt een beetje op het sportveld is er aaigooien. Aaigooien? Wat is dat? Wat dachten ze dan? Nou, dat giet zo. Bis mij zijn twaan, gies varren waar steen
De ene gooit een aai en de andere vangt het op. Eerst van dichtbij, maar dan hield hij het verder udelkoor. Wat op het laatst het vierste udelkoor steen, zonder dat het aai stikken gaat, die winnert. Wat winnen die? Nou, het aai gooien, tutte. Heel makkelijk. Wij kennen ook wel meidwaan. Is het voor mij dan? Voor alle leeftijden stieder. Hé, wij kunnen wel even oefenen. Nou, maar je merkt... Even proberen. Wij aaien genoeg. Dit is allemaal klaar. Oké. Les doen in aai met delselang. Ik begin wel. Klaar? Vangen, hè? Daar komt er. Hup. Ja, makkelijk alleen. Ik maar net knippen. Gooi hem even weer om. Oké? Hopla. Ja. Nou beide een stap achteruit. Bist klaar? Komt er weer. Ja? Ja. Ja, wauw. Maar een bal is het toch makkelijker. Ik vind het eng. Aanspatten me stikken op een kleen. Binnen vastgeaaien, die stonken het. Ja, hé. Maar daarom vind ik het nog wel vies. Nou, gooist hem dan nog weer om of Komt-ie. Oeps. Ja, sis. Zo ging hem net vangen. Maar het is wel een beetje rug gooien vanzelfs. Sorry. Pier pakt de tweede aai. We proberen het nog een keer. Dit wie maar 3 meter. Makkie, wij kunnen wel volle verder. Toch nog eens een stap achteruit. Marieke docht een stap achteruit en trapert op de beide aaien die ze daar in het gasdeel hier. Oh nee, wat doe ik nou? Allebei de ving. De val leidt ze daar nou ik del. Ja, stom. Maar doodzaai is dus dat ik... Oké. Wie mijn idee, maar... hoe vertel ik het mijn moeder? Dat we geen cake dus. Nee, ik ben bang dat ik wat oors krijg. Maar wacht eens. Wij had dus geen hin, maar wel aaien. Dus men had wel 3 waskers vol in de kelder. Daar kunnen wij wel een peer van Ja? Liene. Pier en Marieke hoeven net lang nooit te tinken. Ze helje gauw 3 aaien bij Marieke en die uit de kelder en komen even letter maar 4 aaien bij Piers en Mem waarom in de keuken. Oh, dat wordt nogal even, net? Moesten ze nog lijn worden soms? Kist net erin, mijn aaien. Nee, maar je haast wel een kwartier voor het west. Ja, maar Mem zei het altijd dat ik heel voorzichtig dwaan mat als ik aaien helje. Nou, en nou nog een keer heel voorzichtig en dan is het weer net goed. Zo bedoel ik dat net. Het is best, jongens. Ik ben blij dat ik nog een paar aaien heb. Bedankt, hè? Zit nou gauw een lekkere cake bakken. Ja! Yes. Piers en Mem had 2 skalen besleek maken. Als ze de cake in de oven zet, maaien Pier en Marieke beide een skaal uitslikje. Lekker vinden ze dat. En de cake, Lekker. daar smullen ze diezelfde middags ek nog van. Als Pier Joen zijn bed leidt, komt zijn Mem nog even bij hem te zien. Ze stopt hem er lekker onder en gaat bij hem zitten. Nou, dit weer een mooie dag. Ja. Maar het weer echt een bijzondere dag, hè? Want ik heb wat zien wat ik in mijn hele leven nog niet zien heb. Wat dan? Wat had men dan zien? Nou, us hin, hè? Ja, ik kan er bij mij verstaan haast net bij, hè? Moet ze dat nou horen, hè? Het weer wel zo bijzonder. Wat dan? Wat weer mij die hin? Ze is het net leeuwen misschien, hè? Maar die hielden de datum op de aaien stempelen. Nou vreeg ik me af. Hoe kreeg het een hint dat nou voor elkaar? Goeie vraag. Nou, ik wilde er vannacht maar eens even zo nooit denken. Maar slip doe nog maar lekker, hè? Lekker koesen. Hond mooi, jongen. Dag, jongen. De winkel. In de grote winkel laat ik mijn karren vol. Je kan alles kwijt wat ik hebben wil. In de grote winkel laat ik mijn karren vol. In de grote winkel laat ik mijn karren vol. Je kan ik alles
Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer.